back in the USSR. Wat ik bij de hele White Album heel leuk vind, is hoe Paul McCartney zingt. Want dat, dankzij een aantal losse sporen van de Beatles, dat te vinden is op internet, kun je dus de losse vocals ook luisteren. En dan hoor je eigenlijk hoe goede performer Paul McCartney is. Dat is bij Sgt. Pepper natuurlijk ook al, maar omdat we het nu over de White Album hebben. Dit is bijvoorbeeld hoe die Back in the USSR solo zingt. Flew in from Miami Beach, BOAC. Didn't get to bed last night. On the way to paperback was on my knee. Man, I had a dreadful flight. I'm back in the USSR. You don't know how lucky you are, boy. Back in the USSR. Yeah. Gast loopt alleen met de klieren gewoon. En dat back in the USSR. Dat vind ik dus fantastisch. Ik probeer het ook altijd live te doen. Om het een beetje soort van nog authentieker te maken. Maar wat ik ook heel grappig vind. Is dat ze in het bruggetje. Zit gewoon een te boeren. Hoor je dat? Nou ja. Heb ik nog nooit gehoord. Hoor je dat? Goed man. En dan gaan ze dus naar de solo toe. Naar dit gedeelte zeg maar. Zacht zetten. Dat gedeelte. En dan gaan ze dus dit tussendoor lopen doen. Hey, I'm back in the USSR. You don't know how lucky you are, boys. Back in the USSR. En dat vind ik dus zo leuk aan de Beatles. Dat er altijd geklooi en humor zit. En dat ze eigenlijk het lijkt in ieder geval dat ze het niet heel erg serieus nemen. Dat vind ik gaaf.